Ja, maar dit is fantastisch. Ik bedoel, het kleinste land ooit op een WK. Ja. En Dick, de oudste bondscoach. De kleinste bondscoach ook nog. De oudste ook nog. Ja, de oudste. Ja, en dat eiland staat op de kaart, Johan, Curaçao. Ik denk dat het commercieel zo ontzettend belangrijk is van het Curaçao. Ik heb de indruk dat buiten Nederlanders niemand op de wereld weet dat Curaçao daar ligt en dat het ook nog van Nederland is. Ja. Het ligt heel vreemd natuurlijk tussen de vijanden Venezuela en Amerika. Hè? Het is echt een rare positie. Maar je ziet al die internationale pers ook, hè, om uitleggen wat Curaçao dan is en wat het dan met Nederland te maken heeft. Voor Nederland is het ook goed, weet je wel. Jawel, maar je krijgt natuurlijk... Curaçao is nu hot nieuws. Je hebt natuurlijk reisjournalisten uit de hele wereld gaan daar kijken, maken er verhalen over. Dus om daar het toerisme op te peppen, heb je nou je kans. Je hebt een gratis publiciteit. Dat is niet te geloven. Nou, daar moeten we er toch maar naartoe, Johan. Hè? Wat dat betreft. Toch? Hè? Dat is misschien Met waar. Cor en Dick. Cor en Dick gaan we er naartoe, inderdaad. Ja. Nee, Corendon heeft het... Maar ik moet zeggen, dat heeft Corendon ook fantastisch gedaan. Die hebben er natuurlijk helemaal opgepakt. Ze hadden eerst Bert van Marwijk benaderd. Louis van Gaal, begreep ik ook nog. En die wilde allemaal niet. En toen heeft Dick het wel gedaan. En ik moet echt zeggen, die Attila Oesloe... Ik weet niet, je kent zijn zus. Het is een... Brunei. Ik heb een keer een heel lang gesprek met haar gehad. En dat vind ik een hele verstandige vrouw. Ja, leuke vrouw. Maar ze zei toen al tegen mij... ik blijf niet te lang in die politiek hangen... want ik wil wel eens een fatsoenlijk salaris verdienen. En D66, hè? Ja, D66. Ja, die lopen allemaal weg, hè? Ja, die lopen allemaal weg. Allemaal weglopers. Ja. Maar wel topondernemers, inderdaad. Zijn ze echt. Hè? Want ze zijn nu ook met Marokko. Om daar het toerisme... Ja, leuke familie ook. Nou, dan moet Dick hierna maar naar Marokko, naar het nationale elftal. Ja. Maar de kans is groot dat wij ook die kant op gaan, Johan. Hè? Marokko? Nou, nee, niet naar Marokko, maar naar Curaçao. Dus ga er maar een beetje vanuit eigenlijk. Je kan er altijd nog over nadenken, hè? Jij weet het, hè? Ja. Ja, je kan er altijd nog over Stilte. nadenken. Ja. Maar we gaan sowieso. Dus dat wordt één groot feest daar. Dat kan niet anders. En het is hartstikke knap. En wat je zegt, het levert ook nog voor Nederland toch leuke gevoelens op. Er zitten allemaal jongens bij die we kennen natuurlijk. Prachtig, ja, maar toch? je ziet ook wel, het niveau stelt natuurlijk heel weinig voor. Want het zijn dat allemaal... komt natuurlijk omdat Mexico er niet bij zat. En Canada zat er niet bij. Maar het zijn ook allemaal afgedankte spelers uit de Eredivisie... die het Nederlands elftal sowieso niet halen. Nee. Die hebben wel een goede opleiding. Dan zie je dat de opleiding in Nederland wel goed is van de profvoetballen. Ja. Maar die gaan natuurlijk geen potten breken daar. Het is te hopen dat het Nederlands elftal bij hun in de pool komt. Dan heb je en een leuke wedstrijd en dan... daarna liggen ze toch uit. Ja, maar die jongens dat zijn inderdaad huistuin- en keukenvoetballers. Ja. Doorsnee voetballers. Hoor. Maar die hebben het toch fantastisch gedaan. Ja. Maar dat geldt voor heel veel landen natuurlijk. Het gaan 48 landen. Er zijn misschien 8 landen die kunnen voetballen in de wereld. En je zit dan met 48. Maar het gekke, het is ook voor de promotie van de voetbalsport heel belangrijk. Want tot nu was altijd honkbal de sport nummer 1 daar, hè, op de Antillen. Maar nu is er plotseling een voetbalkoers. Maar Johan, het stelt helemaal niks voor, want er zijn maar 155.000 mensen. Zit het daar niet helemaal af te zeiken, man? Dat is fantastisch van Den Bosch. Ja, maar dus wat dat betreft stelt het natuurlijk... Het is niet verboden, Valentijn, om een keer iets leuks te doen. Nee, ik vind het heel leuk. Nee, ik vind het wel leuk, maar we moeten het niet te groot maken. Nee, maar we maken het niet te groot. Allemaal uit Rotterdam. Groot gedeelte. Dat vind je ook niet leuk. Zo hartstikke leuk. Ja, nee, ik vind het heel leuk dat ze er allemaal bij zijn. Maar... Ik zie het aan je gezicht, hoe leuk je het vindt. Ja. Suriname van. Die gaan het niet halen. Die gaan het niet halen. Nee, gaan die niet halen? Nou ja, of ze moeten Nieuw-Caledonië. Nou, dat zegt natuurlijk ook al. Die moeten 156 van de wereld, hè? Ja, 156 van de wereld. Kijk, met ons bedrijfselftal winnen we daar ook van. Ja, je bent zo zeikerd, man. Je wil eens een wereldprestatie. Wat je zegt, Jamaica is ook niet het allerslechtste land ter wereld. Ik bedoel, alleen ze hadden een beetje pech in Jamaica. Ja, en een hoop bondscoach tegelijk uit Steve McLaren. Die heeft ook niet veel mazzel, hè? Steve McLaren niet. Die heeft al een clubs gehad, hè? Zo, in het alleen Twente heeft hij goed gedaan, de rest is eigenlijk overal... Bij Engeland stond hij de wall met de bro. Hij was als tweede man bij Manchester, heeft hij goed gedaan. Maar je hebt gekeken vannacht, dat wel? Ja, ik ging om 1 uur, toen lag ik te knikkenbollen. Ik denk, nou, ik ga naar bed, ik zet toch de wekker. En 2 uur zat Heertje met de chips op de bank. Ik zag dat ik een oproep van René had gemist. Maar ik lag te slapen tot met 3:15. Ja. Ik zag dat René me nog geprobeerd had te bellen. Maar René heeft er natuurlijk zo voor gezeten. Die had zijn dag vrij vandaag, dus die kon even uitslapen. Ja, ik kon het niet opbrengen om... Kijk, vanochtend met herhalingen komt alles langs. Ja, daarom.